Maar machtig is de aanroende dagen werk aan de plaatsing van de 2200 ton zware tunnelbak onder het spoor bij Wurm. De bak is 23 meter van het spoor af opbouwd en daarna in 15 uur een tijd centimeter voor centimeter te plak schoot. Het moest in 1 weekend gebeuren om het treinverkeer net te lang stil is in mei. Een drege put. We willen toch echt wel weer dat maandagochtend de eerste trein er overheen kan rijden. Nou, dan betekent het dat je heel veel activiteiten moet gaan doen in een heel kort tijdsbestek. En dat is denk ik het zwaarste wat er in zo'n klus zit. Tegen de wand waar die ingebouwd was, hebben we met vijzels geduwd. Dus hij is langzaam maar zeker naar zijn plaats van bestemming geduwd. Het werk rent op schema. Menje te morgen om 4 uur maar de trein tussen Jereveen en Ljouwert weer rijden kunnen. Vooral de ondergrond had nog wel een probleem west. Het is een hele slappe grond, uit allerlei verschillende lagen bestaat die. Dus dat was wel lastig om te bepalen wat voor kunstwerk we aan moesten leggen, wat voor bak het moest worden. En uiteindelijk is het een bak geworden waar geen palen onder zitten, dus hij is wat breder gemaakt. Want zoals hij er nu ligt, heeft hij net iets minder gewicht als alle grond die wij weggehaald hebben. Dus daardoor blijft hij op de juiste plaats staan. De tunnel bij Wurm komt er uiteindelijk uit te zien. De Hekom Ljouwert maakt eind 2014 klaar wezen.